Goedemorgen. Maar zo hoor je. En de mens van hoe dan? Dan moest je er maar houden. Kom away. Ja, ik snap het. Ik snap het. Vooral als we de weg in televisie hebben. Moeten we even door schaar lopen? Ja, ja. Nou, dan moest ze door. Rijden, denk ik. Joh, maar we lopen. Kom je die net helpen? Nou, van het werk af. Oh, maar even. Kijk eens wie fijn het allemaal beestiert. Nou, ik... Vanavond nog niet. Het duurt nog een paar weken. Niet te geloven zit. Ja. Ja, dit is toch... Dit is wel een uitzonderlijk pleetje. Wie lekker ouderwets er nog gewoon met de hand hier gewerkt wordt. en wie moet je het er allemaal beestiert ook. Boeren? Ja, maar schaar, die woei niet. Ja, heb je dan nu de vrouw zit schoefelen dan? Jawel. Dat toch wel? Ja, maar die woei niet met ons proten. Oh nee. Mogen we even nog toekomen? Nou ja, waarom niet? Dit is... Schaar, ik zeg net, mag ik schaar zeggen? Ik ben Sjaak. Sjaak! Sjaak van Kuip. Sjaak van Kuip? Oké. Dat was vroeger toch? Ja, ja. Sjaak van Kuip. De moesten door die vader eten. En wie hoort Kuip dan? Dat was mijn vader, dat was Jacob, hè? Ja, maar dat was Kuip van... Als geen Sjaak van Kuip ziet, dan wordt pap Kuip van... Van Pieter Petrans. Ja, schijn maar goed, maar dan zeggen die jongens zo, dat begint heel weer. Over allemaal die bijnamen. Hè? Ja, maar dat was vroeger toch leuk? Dat was prachtig. Ja, allemaal die bijnamen en als ze dan nog weer voor begint, dan zeggen ze ook schitterend goed man. Zo zien we bijvoorbeeld bij de Beugelclub en dan, ja, dan wordt er van alles. Ja, nou is het laatste jaren niet meer, dat is wel vanwege de corona. Ja. Maar, als je dan mee aan het praten bent over die bijnamen, ja, iedereen vroeger een bijnaam. Van Persoonlijke André en van Frans Konijn meteen. En dan zeggen die zo, man, dat is te veel geïeuw, verstandig niet. Nou, ik verstond dit in ieder geval prima. Al moet ik zeggen, volgens mij nee, maar die kennen die mensen dan, ik. Die kennen die mensen dan niet meer. Hè? Nee. Van vroeger. En elke plaats of elke boerderie hadden een bijnaam. Maar Duk weten de mensen zelf niet meer op een gegeven moment worden de bijnamen vanaf genomen. Nee, ook dat nu. Van de Sneejar en weet ik wat allemaal. En ja. Ja, nee, dan wordt het nou precies want zo heb je er op Lemmenhof gewoond en dat was Lemmenjeu. En later waren het dan Lemmensef. Maar die schreef zich Smets en en Lemmenjeu die schreven zich ook alleen, maar die kwamen van de Lemmenplaats af. En och ja, maar zo elk dingen het zo zien. Zijn tien, hè? Ja. Want ja, ze veranderen overal, hè? Zeg Sjaak, wat heb je allemaal staan? Aardbeien, patatten, Ja. boeren. En dan stond er, Terigus wonen. En dan stond er, erwten, prulen, dingen. Kapucijners, als ze wat dat zien. Ja, lekker. Ja, nee, maar sommigen weten jij niet hoe ze verder. Precies. Kapucijners en peultjes en van alles gaat. Willen boeren. En dan de willen boeren, ja. En dan weer boeren. En hij staat ook van alles. Ja, prei. Ja, nee, dat is leuk. Oh, dat is leuk, ja. Nou zijn zie eieren, ja. roeien en witte eieren. Dan, ja. En die groente? Hé, Ja? dit? Dat is rabarber.
Dit is rabarber. Dat is, en dat zijn ook wel willen boeren. Want ze waren mij toch een beetje hier, door het slechte weer van het voorjaar, heeft hij het water opgestoken. En dan zijn die verzopen en dan heb je die bijgepoot. En toen heb je wel zo over de pot. En zo blijven we hier aan de gang. Hè. Een beetje hobbyen. Nou, Sjaak. Ja, een beetje. Sjaak, de Max mij niet wist dat je dit met z'n tweeën allemaal opeet. Wat Nee, maar dat komt van vroeger. Vroeger waren we tuinder en een kaas door. Dus in 1993 is hij weggedreven, bij wijze van spreken. Dus hij is wel heel beschadigd. Ja, ja, ik kreeg het in een arm mee van de mensen die neven komen. Van het zwaaien. Ja, die zeggen allemaal hoi. Ik zeg hoi. Zo, Hé, maar vertel Sjaak, wat is er in 93 dan met de kaas gebeurd toen het water omhoog kwam? ja, dat sluit misschien niet, maar wat zorgt dat water is zo hoog stond als het niet. Dat bordje van de heuvel, daar, waar de auto onder doorreed, dat was toch zoveel. Ja, dat klopt. Ja. Want toen had ik achter een kaas en de buurman ook. Sjaak van Thuis, dat weet je toch niet weet dat is. Sjaak van Kuren, Sjaak van Thuis. Dat was met een buurman. Maar hij had ook een kaas. En toen in 1993, toen kwam het water. Maar had je wat in de kaas stond op dat moment? Op dat moment net niet. Net niet, dat was kerstmis, hè. Dat was een kooikaas, daar stond nog niks in. Het was wel de bedoeling dat we door in begin januari de slade in zaten. Nou, nee. En toen hebben we dat maar afgebroken. En zodoende. Maar toen we de tuiner waren, met die kaas, dan hadden we nog een open grond bij. Die tuinbonen. En ja, willen boeren, zal ik maar zeggen. En die mensen, ja, die sterven onderhand ook goed. Maar die kwamen toen uit Duitsland groente halen. Wie rabarber en willen boeren. En dan wordt dat ingemaakt. Ja, rabarber. Maar vandaag is het zo, ga nog veel liever hier. Zelfs mijn eigen kindernaag. Als ik zeg, ja, dan kan je door gaan plukken die aarde. Dat moet doen, dan kan ik beter. Dat doen ze dan niet. winkel gewoon, dan ligt het scheid. Ja, maar verser. Ja, verser dan heen. Ja, maar de mensen zijn zo gemakkelijk geworden. En neem maar door, en daar is het van uit de klauwen gewassen hobby, weet je wel van. Die bellen dus op, hey, zijn de willen boeren dan niet klaar? En dan is het leuk contact. Dat is leuk dat die mensen als neven komen met de fiets. Dus de raks het krijg je nog wel kwijt? Jawel, Ja? ja. Anders zat ik het niet. Nee, want dat is geen, hè? Nee. Niks om het dan weg te boeien. Alleen de vrouw die niet, ja, die dan niet dat bedingen, die zei zo, zit nog niet zoveel man. Want ik ben net zo lauw dan muug, ja. en toen had ik het voor, joh, 3 rieën aardbeien. En die zeg, ik zal er maar niet zo zitten. Wie heeft er nog gezet? Ik zeg 5. Dat kwam net zo uit in de hoogte. Oké. Ja. Ja. Het paste precies. Ja, Hey, maar Sjaak, realiseer ze zich dat dat heel uitzonderlijk is dat je met z'n tweeën, dat je dit nog kent? Ja. Ja, en de massa mensen mij het wies maken, hè. Ik zeg, dan zeg je zo, best, ik zeg 55 plus. Wat zeg ze nou? 55 plus. Ja. Dat is Frank ook. Jawel, dat och nee, en we doen het hier. Dat is boet, hè. Ja. Och, nee man, dat is, dat is allemaal, anders zie je het niet. Nee. En dan contact met de mensen en dan komen die in. Maar wat staat dat al leuk bij? Ja, ik zeg, het zal wel, kom maar helpen. Nee, och joh. Nee, ik moet ook zeggen, en dat zeg ik net ook tegen de mensen toes, ik zeg, het ziet er ook allemaal picobello uit, Ja, als we toch de noteren moesten, dan wie dat vroeger zo. Moet een beetje regenen, is het weer terug. Maar ja, dan rijden we weer te vuur, dan weer te weinig. Ja, volgens mij kriegen we vandaag en morgen Dat zit er dan mee, hè? Maar bedoel maar. Want water geven dus ze nooit? Jawel. Ja? En dan heb ik toch in zo'n put achter die loods met een pumpje en dan lig ik in slang met sproeiertjes. En dan, krijg je toch slecht worden verdrooien.
Oh ja. Wie al best Sjaak, als ik vragen mag? Jouw 55 plus, maar... Ik zal me niet zeggen wat ik altijd... Zit de goed zit de vrouw, dan ligt hij te wijzelen. Ik zeg, ik ben van voor de oorlog. We hebben het maar met gemaakt dat de Pruisen hier rondgerend hebben. Ik ben van 38. Ja, dus dit jaar 83. Dus dat hebben we dan met gemaakt. Weet ze er nog iets van? Jawel. Dat hebben we een scheurkelder slepen. Ja, het zijn allemaal van die verhalen, maar ja. Dat hebben een scheurkelder slepen en dat bevrijd waren. Maar ja, wisten we veel. We hebben hier dik geëvacueerd geweest. Dat was frontlinie, en daar kan zitten de Pruisen. Ja. En dan kregen ze hier bezig en dan zaten we... zusjes van mij, die woonden nu, wie dat vroeger was, weet je wel, aan de Klashof, daar in de buurt, Boekenderhof, weet je, de Boggend. Ja. En dan Er ging was je een door zusje naartoe? van mij, dat was toch als dienstmeisje, als maat. En daar gingen we dus hier. Dat moest je je voorstellen, dat die hadden maar één zoon, aan de Klashof. Dat weet je met zo'n ganse troep, want bij ons toen waren ze met 11. Ja, dat was toen heel gewoon. Ja. Hier is toch een 4 huis. Bij Ties hadden ze er, hadden ze er 12, bij ons hadden ze er 10. En met Jude hadden ze er 10. 3 huis. Moesten vandaag niet voorstellen. Dat is dus niet meer voor te staan. Nee, dat is allemaal toch. Ja, maar in ieder geval, daar gingen we dus. Maar in ieder geval toen, dat we door geëvacueerd zijn.